Er is een hele grote keuze aan sport. Je kunt heel veel doen. Eigenlijk is het zo van, er is voor iedereen wel iets. Er zijn heel veel mogelijkheden, heel veel lessen. Er is altijd wel iets waarbij zit wat leuk is voor je. Ik ben hier begonnen met sporten toen ik ben gaan studeren. Ik heb de hele studententijd eigenlijk een sportkaart gehad. En ook na mijn afstuderen ben ik hier blijven sporten. Ik heb bijvoorbeeld voedingsadvies heb ik hier gehad, fysiotherapie en ook krachttraining gericht om dus beter te kunnen presteren. En daarnaast natuurlijk vele rondjes over de loopbaan hier. Ik vond het wel handig dat ze echt hier ook speciale sporten voor bepaalde groepen hebben. Zoals als je zwanger bent of als je net bevallen bent. En zo ook nog voor senioren. Dus dat is eigenlijk wel hartstikke mooi dat dat ook nog allemaal in dit gebouw zit. 13.000 studenten hebben hier een sportkaart. Met dus 35 verenigingen. En dat zijn verenigingen ook waar ook op allerlei niveaus wordt gesport. Wat ik ook het leuke vind is als je altijd een beetje op dezelfde tijden komt, dan leer je ook automatisch de mensen kennen. Eén locatie, één abonnement, elke dag, tal van mogelijkheden.